Goedemiddag, het is 9 juni. Dat is de datum die we op de kalender hebben. En we kunnen gaan lunchen met z'n allen. Gezellig, eet smakelijk. En wees welkom bij Omroep Max op NPO Radio 5. Zometeen contact met Wilfred de Jong. Hij is de vicevoorzitter van een Friese stichting die aandacht gaat vragen voor het vele plastic dat in de zeeën en oceanen ligt. Dat doen ze op een hele bijzondere manier. En hoe precies, dat gaat Wilfred zo meteen vertellen. We gaan nu in ieder geval naar een bijzondere man. Tenminste, hij is vicevoorzitter van een stichting. Een Friese stichting, Sterke Jerke. Ik hoop dat ik dat goed uitspreek, Wilfred. Goedemiddag. Ja, goedemiddag Daniel. Ja, nee, dat spreek je uitstekend uit. Sterke Jerke, klopt. Sterke Jerke, het gaat over een zelfgebouwd vlot. Daar gaan jullie de zee en de oceaan overvaren om aandacht te vragen voor het milieu. En Sterke Jerke is sinds de jaren 70 een begrip en zet zich in voor het milieu. Misschien kun jij even kort vertellen wat Sterke Jerke precies inhoudt. Nou, we zijn begonnen in 1974 na een avondje stappen. Een paar biertjes op, besloten om de vriendschap wat strakker te maken, elkaar vaker te ontmoeten en hebben besloten een vlot te bouwen. Dat was het begin van de eerste Sterke Jerke, 1974. 24 oliedrums, 2 rijen van 12 aan elkaar vastgelast. Balken eroverheen, een vloer erover, 2 masten, zeilen, een biertap en een elektronisch orgel en varen maar. Daar hebben we in eerste instantie de Friese meren, de wateren mee bevaren. Toen de Noordzee over richting Engeland. Dat was niet zo'n goed idee, want 10 mijl uit de kust van Scheveningen zijn we vergaan. Ja. Maar toen hebben we wel besloten een tweede te bouwen. Identiek, maar iets sterker. Daar hebben we Londen mee gehaald. En toen hebben we besloten de oceaan over te gaan. We wilden de Atlantische Oceaan over. Als milieuproject hebben we daar besloten de olievervuiling op de oceaan te meten. Eerst zijn we nog de Rijn opgegaan om vanaf Bonn duizenden flesjes gevuld met een laagje zand en een antwoordkaart de Rijn in te gooien om te kijken waar de verontreiniging uit de Rijn zal blijven. En daar konden we mee aantonen dat de verontreiniging uiteindelijk ook in de Waddenzee terecht kwam. Ja. Nou, uiteindelijk dus de oceaan over. En we zijn bij Bonaire op de klippen gelopen, 60 mijl voor de kust van Curaçao, waar we uiteindelijk naartoe hadden gewild. Je bent wacht even hoor, jullie zijn op de klippen gelopen, kom ik zo meteen op terug, want dat wil ik natuurlijk weten. Maar het begon allemaal in 1974. Ik kan me dat zo voorstellen dat je met vrienden denkt, we gaan een vlot bouwen. Maar waren jullie toen ook meteen al van plan om er iets voor het milieu mee te doen eigenlijk? Nee, in die periode hadden we nog helemaal niks mee. Daar moet ik gewoon eerlijk in zijn. Dat is pas bij de derde Sterke Jerke in 1979 begonnen. Toen waren we al een paar jaar ouder. En toen zeiden we, ja jongens, het milieu is ook heel erg belangrijk. Kijk, in eerste instantie waren we natuurlijk stel snotapen die liever in de kroeg zaten en achter de vrouwen aan zaten en daar van het milieu dachten. Ook leuk. Ja, zeker. Daar beginnen we allemaal mee volgens mij, Daniel. Ja, tuurlijk. Wat betekent Sterke Jerke eigenlijk precies? Want dat is toch een Fries woord natuurlijk. Ja, nou, Jerk is eigenlijk een mannetjeseend, een woerd. Oh. En er was vroeger een hele sterke politieagent ergens in Friesland en die heette Sterke Jerke. En eigenlijk is daar die naam een beetje naar vernoemd. Sterke, dat is duidelijk. En Jerke, dat is dus een eend, een woerd. Ja. Ja, oké. Nou ja, goed. En dat heeft natuurlijk ook weer met water te maken en met varen. Dat zelfgebouwde vlot in 1979. Toen ging dat mis bij... wat gingen jullie dan doen met de Nederlandse Antillen eigenlijk, toen jullie daar de klippen opliepen? Nou, de klippen opliepen. Je moet je voorstellen dat dingen op een gegeven moment... We zijn uit koers geraakt. Hè? Hij had onderlangs moeten hebben, gingen bovenlangs Bonaire met de Sterke Jerke 3. Geen motoren nog zo aan boord. Op een gegeven moment is dat vlot richting de kust gedreven en bij Washikemba. En dat is een zeer vulkanische, rotsachtige kust. Vlijmscherp, dat ding is daar op de rotsen gelopen, weer teruggegaan de zee in, weer op de rotsen, weer terug de zee. Nou ja, zo'n aantal keren. Op een gegeven moment heeft de bemanning besloten, ja jongens, we moeten hier af. Bij de volgende golf die ons op de rotsen klapt, springen we van boord op blote voeten op die vulkanische rotsen. Dat die jongens het overleefd hebben, dat is een raadsel, een wonder. Ja. Nou zeg, even het verhaal. Nou Wilfried, maar even terug naar nu, het heden. Jullie zijn nu al jaren bezig met het bouwen van een vlot. Want er gaat nu iets bijzonders gebeuren, toch? Het is nu gekoppeld aan de plastic soep, zeg maar. De plastic afval, dat moet uit de natuur. Klopt, daar zijn we het allemaal wel over eens, denk ik. Toen wij met dit project begonnen, we hebben 11, 12 jaar geleden dit al bedacht. Toen kende niemand nog het begrip plastic soep. Als we het erover hadden, dan keken ze ons aan. Dachten ze dat het iets was wat je bij Albert Heijn kon kopen. Ja. Tegenwoordig weten we natuurlijk allemaal over de plastic soep en de enorme plastic verontreiniging die er is.
Plastic is natuurlijk een fantastische uitvinding, Daniel, maar we hebben er gewoon te veel van. Verdwijnt te veel. Alle plastic dat ooit gefabriceerd is, zweeft nog ergens rond. Het is of verbrand, het is uiteengevallen, het ligt in het milieu of het is keurig opgeslagen, maar het is er nog steeds allemaal. Ja, en vooral in het water ook, in die oceanen, het zit daar allemaal vol, toch? Dat is verschrikkelijk. Ja, er drijven enorme eilanden als het ware van plastic korrels. Want dat plastic dat valt uit elkaar. Hè. Je moet je voorstellen, een plastic fles of zo, die gaat via de sloot, via het kanaal, via de Noordzee, uiteindelijk de oceaan op. Ja. Daar valt die uit elkaar in microplastics. Die microplastics zijn zo klein, die worden aangezien als plankton door kleine visjes. Die eten dat op. Die eten dat op en dan komt het weer terug in onze voedselketen ook. Heb je hem door, zo gaat het. Hè. Of als vismeel, of we eten vis. Ja. Maar wat gaan jullie nu doen? Vertel. Wij gaan aandacht vragen. Wij hebben altijd ontdekt dat waar wij kwamen met die sterke jerken, dat de bevolking en de pers massaal uitliep om dat gekke ding en die gekke idioten die erop zitten te bekijken en daarover te schrijven of te praten. Wij hebben besloten de 4e sterke jerken met jongeren te gaan varen. We gaan de eerste 2 jaar de Waddenzee op. Op de Waddenzee nemen we scholieren mee van de basisschool, de hoogste klassen van de Waddeneilanden en eventueel de Waddenkust. We gaan daar per keer 10 scholieren meenemen. Dat is natuurlijk een fantastisch avontuur voor die kinderen. Ja, zeker. Vervolgens gooien we dat vlot ergens op een zandbank. We gaan de jeugd er afhalen. Die gaat het zand zeven om de microplastics te kunnen zeven. Onderweg doen we natuurlijk ook zeverij. Gaan we ook plastic oprapen. En op een gegeven moment, als we die hele Waddenzee een beetje in beeld hebben gebracht, hebben we een soort nulmeting van de hoeveelheid plastic die er in de Waddenzee is. Mocht er dan ooit weer een aantal containers van een schip overboord gaan, zoals een paar jaar geleden met die Zoe, dan hebben we een soort nulmeting. Dus alle plastic wat er op dat moment in de zee drijft, of is dan afkomstig van dat schip. Ja. Op dit moment is dat er niet. Hè? De advocaten van die Zoe die zeggen, ja, is dat wel allemaal ons plastic? Ja, iedereen probeert zich daar natuurlijk onderuit te kletsen. Ja, natuurlijk. Zo gaat dat. Ja, zo gaat het. Dus wij hopen na een paar jaar een nulmeting te hebben waar in de toekomst vanuit gebeten kan worden. Ja. Nou, Wilfred, ik ga je natuurlijk heel veel succes wensen met dit project Sterke Jerken. Wat mooi dat het al zo lang bestaat. Ik begrijp dat jullie al gevolgd worden. Er is ook een boek over. Gratis op scholen wordt die beschikbaar. En jullie gaan na de zomer gaat het vlot te water. Dus het lijkt mij goed om elkaar dan nog even te spreken. Ja, wij hopen dus voor de bouwvak de bouw klaar te hebben. En na de zomer gaan we hem dan dopen in Leeuwarden. Dan moeten we eerst wat proefvaten doen. Nog even over dat boek. Vandaag over een week wordt het boek officieel gepresenteerd. Het is een spannend jeugdboek wat gratis wordt weggegeven aan alle basisscholen in Friesland. Heel goed. Heel goed initiatief. Ja, fantastisch. Wij willen de jeugd mobiliseren, enthousiaster te worden over het milieu. En dat denken we te kunnen bereiken op deze manier. En zeker ook dankzij jouw uitzending, want daar moeten wij het ook van hebben natuurlijk mede. Nou, we hebben er veel over gehoord nu. Dus Wilfred, we gaan je volgen. En we spreken elkaar als het vlot of de boot te water gaat, oké? Ja, we houden even contact, Daniel. Komt hartstikke goed. Ik hou jullie op de hoogte. Nogmaals dank voor de aandacht. En heel veel succes met je uitzending.